De Heer zij met u en met uw geest. We lezen uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Mattheüs. Lof zij u, Christus. In die tijd nam Jezus Petrus, Jacobus en diens broer Jacobus met zich mee en bracht hen boven op een hoge berg, waar zij alleen waren. Hij werd voor hun ogen van gedaante veranderd. Zijn gelaat begon te stralen als de zon en zijn kleed werd glanzend als het licht. Opeens verschenen hun Mozes en Elia, die zich met hem onderhielden. Petrus nam het woord en zei tot Jezus: Heer, het is goed dat wij hier zijn. Als gij wilt, zal ik hier 3 tenten opslaan. 1 voor u, 1 voor Mozes en 1 voor Elia. Nog had hij niet uitgesproken of een lichtende wolk overschaduwde hen en uit de wolk klonk een stem. Dit is mijn zoon, de welbeminde, in wie ik mijn welbehagen heb gesteld. Luistert naar hem. Op het horen daarvan wierpen de leerlingen zich ter aarde neer, aangegrepen door een hevige vrees. Maar Jezus kwam naar hen toe, raakte hen aan en zei: Sta op en wees niet bang. Toen zij hun ogen opsloegen, zagen zij niemand meer dan alleen Jezus. Onder het afdalen van de berg gelastte Jezus hun: Spreekt met niemand over wat ge hebt aanschouwd, voordat de mensenzoon uit de doden is opgestaan. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. Goede vrienden, de persoon van Petrus die valt erg op. Hij vindt het helemaal geweldig. Hij stelt voor: laat de wereld maar de wereld zijn. Wij slaan hier 3 tenten op en het is goed. En dat de rest het zich maar uitzoekt daar beneden. Maar zo zit klaarblijkelijk het leven niet in elkaar. Petrus die neemt de binnenbocht. Hij wil die nemen. Maar daar gaat het niet om in dit evangelie. In dit evangelie daar gaat het erom dat Petrus en ook die leerlingen doorkrijgen dat Jezus iets bijzonders is en hij ook iets bijzonders betekent. Hij betekent iets heel bijzonders voor ons. En dat wordt door die gedaanteverandering daar boven op die berg, hier op die tweede zondag van de 40 dagen tijd, wordt dat heel erg naar voren gebracht door onze kerk. En waarom? Omdat wij langzaam naar die goede week aan het gaan zijn. Die week waarin die glans van Jezus ten volle tot zijn recht gaat komen. Eerst moet hij door die Palmzondag gebracht worden naar die Witte Donderdag en dan die Goede Vrijdag, dat sterven, dat mensen God willen doodmaken. En ze denken dat ze erin geslaagd zijn. En in dat donkere moment vlucht Petrus weg van Jezus. En dan moet heel langzaam, hij net als nu, waar Jezus hem weer aanraakt. Hij raakt die leerlingen aan van kom op, ben niet bang. Dat gebeurt dan voor Pasen gebeurt dat ook weer met die Petrus. Dan gaat hij ook weer naar hem toe en hij raakt hem ook weer aan. Omdat Petrus zo heerlijk werelds is, hij kan dat nog niet begrijpen van wat er eigenlijk gebeurt met die Jezus. En dan komt die herinnering van deze zondag, van die op dat berg Tabor, die verschijning van Jezus, die begint dan, die gedaanteverandering, die begint dan in hem wortel te schieten. En dat, goede vrienden, dat mogen wij met een eerbiedig woord, mogen wij dat noemen, dat moet een beetje trekken als de zondagse soep. Want dat heeft tijd nodig om door te krijgen wat die gedaanteverandering ook voor ons betekent. Als wij gelovig zijn, dan is het niet iets van dat we dat geloven, dat onderdeeltje of dat of dat.
Als wij gelovig zijn, dan geloven wij in datgene wat Jezus is en wat hij heeft laten zien en wat hij naar ons heeft toegebracht door zijn leven. En dat, goede vrienden, dat mag ons met vreugde stemmen. Dus wij hoeven niet op ons eigen intellect te bouwen om gelovig te zijn. We hoeven alleen maar datgene aan te nemen wat Jezus ons gebracht heeft en dat in te laten werken in ons eigen leven. Amen.